Scooterverzekeringen zijn duur, zeker voor een 16-jarige. Voor veel ouders reden om daarom de hoge premie te omzeilen door de scooterverzekering op eigen naam te zetten. Maar daar kleven veel risico's aan. Als je de weg op gaat met je scooter, moet je er wel voor zorgen dat je goed bent verzekerd. Een scooter wordt gezien als volwaardig voertuig in het verkeer en dus ben je verplicht een verzekering af te sluiten. Dit moet de minste WA zijn. Die verzekering dekt voor de schade die je veroorzaakt aan derden. Dus stel je rijdt tegen iemand aan of tegen een auto, dan wordt die schade gedekt onder de WA-dekking. Verzekeraars bepalen hun premies op basis van de kans dat de schade uitgekeerd moet worden in de toekomst. En dan kijken ze ook naar de leeftijd van de verzekerde. Schadestatistieken onder met name jongere scooterbestuurders zijn slecht. Dat betekent dat zij veel meer ongelukken veroorzaken. En ook zijn de kosten van die ongelukken vaak hoog. Naast WA kun je je ook beperkt casco verzekeren. Diefstal, brand en natuurschade worden dan ook vergoed. Een all-risk-verzekering vergoedt ook nog schade door eigen schuld. Hans de Kok van Pricewise zocht uit wat een 16-jarige moet betalen voor een scooterverzekering. Het verschil tussen een premie voor een jongere en een oudere is wel factor 5 tot 6. Dat betekent dat een jongere 5 tot 6 keer zoveel betaalt voor de scooterverzekering dan een oudere leeftijdscategorie. We leggen de premies per maand van een 16-jarige scooterrijder en haar vader naast elkaar. Voor een WA-verzekering betaalt de jeugdige bestuurder €55, haar vader €10. Bij beperkt casco is dit €120 en voor haar vader €40. En bij All Risk is de premie €210 ten opzichte van €60. Ook zijn de onderlinge premieverschillen tussen verzekeraars groot. De meest voordelige WA-verzekering voor een scooter kost €55 per maand voor een jongere, terwijl diezelfde soort polis bij de duurste verzekeraar €210 per maand kost. Als je uitgaat van de duurste polis, dan betekent dit dat je per jaar ruim €2500 aan premie kwijt bent. Nou, als je dan een nieuwe scooter hebt voor, laten we zeggen, €2000 nieuwwaarde, dan betaal je dus eigenlijk het eerste jaar al meer aan verzekeringspremie dan dat de scooter waard is. Ouders zetten daarom vaak de scooter van hun kind op hun eigen naam, zodat de premie van de verzekering niet zo hoog is. Het is zeker niet slim om je verzekering van je zoon of dochter op je eigen naam te zetten. Want je loopt daarbij het ontzettende risico dat dan de schade niet wordt uitgekeerd of dat je een hoger eigen risico moet betalen. Ilse van Beekhuizen is letselschadeadvocaat en stond recent nog ouders bij wiens dochter een ongeluk kreeg met haar scooter, maar de verzekering stond niet op haar naam. Ja, we hebben hier in de praktijk een heel triest geval gehad waarbij een meisje ernstig letsel opliep bij een ongeval. Op het moment dat de verzekering erachter kwam dat de verzekering op naam stond van de vader, hanteerden ze een eigen risico van €1000. En dat is enorm zuur, zeker nadat je al een ongeval hebt meegemaakt. De premie wordt gebaseerd op de hoofdbestuurder van de scooter. Dus als het kind of de jongere de scooter regelmatig bestuurt, dan moet je die opgeven bij de polis als hoofdbestuurder. Als je dat niet doet, dat wordt gewoon gezien als fraude. Want op het moment dat jij een verzekering wil gaan afsluiten, dan krijg je de vraag, bent u de regelmatig bestuurder van het voertuig? Nou, als je daar aanvinkt van ja, ik ben het wel, terwijl je zoon of dochter of iemand anders op het voertuig rijdt, ja, dan ben je fraude aan het plegen en dat kan ook grote gevolgen hebben. Karim Boutayeb is letselschadespecialist. Volgens hem moeten ouders zich realiseren dat als de verzekeraar vindt dat je fraude hebt gepleegd, dat je dan in een register terechtkomt en je je 8 jaar lang niet kunt verzekeren. En de gevolgen daarvan zijn dat jij je nergens kan verzekeren. Je blijft erin zitten voor 8 jaar, een forse periode. En de enige mogelijkheid om je te verzekeren is via het waarborgfonds. En die hanteren soms wel een tienvoud van wat jij normaliter zou moeten betalen. Je loopt dus risico als je je kind niet als hoofdbestuurder vermeldt. En dat is nog niet alles. Veel mensen sluiten alleen een WA-verzekering af, maar eigen letselschade is daarmee niet gedekt. Ouders realiseren zich vaak niet dat jongeren ook kunnen vallen met een scooter en dan gebitsletsel kunnen oplopen. Ook wanneer ze bijvoorbeeld een inschattingsfout maken en denken van goh, ik kan nog even voor die vrachtwagen ervoor langs. We hebben zelfs gevallen dat in de tienduizenden euro's opliep. Om je eigen schade ook goed te verzekeren, zou je daarom een schadeverzekering op zittende moeten afsluiten. Die dekt dan ook de schade die je zelf door een ongeval oploopt, waarbij het je eigen schuld is. Dus dat je zelf een ongeval veroorzaakt. Je hebt zelf ook schade geleden
En daarmee kun je dan ook je eigen schade verhalen. Aanvullende opzittende verzekering kost een paar euro per maand extra. Dus dat is absoluut aan te raden. Maar dan zullen ouders denken van ja, dat kost me dan weer meer geld. Ja, alleen op gemiddeld 100 tot 200 euro premie per maand zou ik zeggen dat die paar euro extra geen verschil maakt. En daarom raden we dat echt aan. Een scooterverzekering is dus prijzig. Maar volgens Pricewise kun je nog wel geld besparen door goed te kijken naar welke verzekering je afsluit. De premieverschillen zijn namelijk gigantisch en scooterverzekeringen zijn heel erg duur. Dus het is heel lonend om de premies op een rijtje te zetten en dan te kiezen voor de best passende, voordeligste scooterverzekering. Meer informatie op radar.afrotros.nl.